Geen competitiewedstrijden van Sportclub Heerenveen en Cambuur in het Oude Weekend. Dat hier zelfs te krijgen met het duel van het Nederlands elftal tegen België en Jetter deze week tegen Polen. En daarbij Heerenveen-keeper Andries Noppert. Genoeg goed te praten dus. Mijn naam is Andries Bakker en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. En normaal beginnen we dan man hier aan tafel met een mooie je zit natuurlijk wat op te wachten. Van de competitiewedstrijden, dat mag we missen. Maar Ander Faber aan tafel, Cambuur-watcher Geert van Tunen. Ik Cambuur-watcher van Omroep Friesland. En Frederik Houtstra, welkom. Dat is de haatopleidingen van Cambuur. Maar ja, je opereren altijd wat achter de schermen. Hè? Vandaar ik eigenlijk een beetje debuut Ja, absoluut. Ja, Vind je het leuk? Hier even aan tafel te zitten? Hartstikke mooi volgens mij wel. in zo'n Ja. eredivisieloos weekend. We vregen het aan de nog een keer. Ja. Maar Komt goed. de man die het jonker die zit, Geert van Tunen. Dat best op vakantie geweest, Geert. Ja. En die laatste wedstrijd wie Fortuna Cambuur. Ja, Fortuna Cambuur. Ik ben. Ik wil. We moeten toch even goede dingen doen, jongens. Want met alle respect voor collega Andor Faber. Het is een fantastische collega. Het is een geweldige sportverslagjouwer. Dan komt er wat. Hè? Maar hij had nog geen punt helemaal met Cambuur. Hè? Nee. Dus die 4 punten die er nou staan, die ben wel onder leiding van Dan kiest de op senior vakantie. medewerker van deze omroep. Exact. Dan zit Cambuur in het linker rijtje. Precies. En nou staat hij op Pakt zandje in de even plak. een 0-0'tje mee in Utrecht. Geen enkel Ja. probleem. Hier wil ik naar binnen kennen. Ja. Ja, als je dat best ik Zeg een, ik dan zien Henk. Hier wil ik binnen kennen Henk. dat best ik een mooi. En ik wilde juist met Ajax uit, de PSV thuis. En meneer komt erom. En de eerste volgende wedstrijd die er doet is de Eagles. Ja, zo ken ik het natuurlijk. Hè. Maar dan best we waarom. Ik ben weer om. En, Heeft een leuke vakantie? Ja, nou ik weer? heb een prachtige vakantie, jongen. We Waar zijn is het in best? Toscane. Dat is mijn favoriete deel van Italië. Zo. Prachtig mooi waar, schitterende omjouwing. Lekker eten en drinken, want Italië is natuurlijk de Ja, perfecte fantastisch. keuken. Nou, ik zit hier op redactie. Ik heb regelmatig zeggen we niet toch. Ik denk hoe zoet mijn Geert wezen. Maar Ja. er is ik een foto ontdekt. Volgens mij. Sure. Ja, we zien een foto van Geert in zwembroek. Dat is lekker, aan de Toscaanse stranden. Dit klopt al jaar. Ja, dit Ja. klopt al jaar. Het is de Ligurische zee, Ja, even, ja. dat je dat even goed weet. De Die vrouw Jaantje is een bofkont. Dan kon het lichaam zagen. jongen, het is eigenlijk allemaal goddelijk, zo'n Ja. die zee kennen. Ja. Nou, En dan ja, komt dat het waarom en dan de beste podcast went. En dan mag hij niet een keer in zo'n televisiestudio Ja, zitten. ik zit er dan, dus ik kie wat app-contact in een krijg al hier, nou echt honderden berichten binnen van collega's. Ja, we doen televisie. Ik denk, Ja. oh jongens, ja, door het ja, nou je hebt net. geen stem. Ik denk, dat is wel. hoe, nou mag ik weer op. Weet je wel, en een podcast is toch wel iets een beetje, nou ik zei dat met de voeten op tafel en even lekker lullen over Ja. voetballen. Dat is, Ja. Ken je rek, Nou, hè? maar, Ken je rek? dat maar doen we goed, gewoon. met figuurlijk dan. Dat Dus doen we gewoon. we gaan het gewoon doen. Ik heb er wel weer zin in, jongens. Dat is waarom Kom van maar. vakantie. Die collega Ander Faber. Die hier dus een competitie lezen weekend. Wat Ja. doe je dan op vreed bijvoorbeeld als je geen voetbalwedstrijden hebt? Eh, Zelf sport of zo? Nou ja, dan zit je met de hand niet hier. Dan geef je maar wat sociale dingen dan. Hè? Want ja, sportverslag, ja, werk je toch vaak in het weekend. Ik heb werken jij het weekend. WK roeien. Ik vind het natuurlijk heel belangrijk. Fries inbreng. Ja, ik was wat die het voor oren ding. Ja, ik heb alarmerende berichten. Want padel, dat schijnt onder voetballers een enorme hit te wezen. Dat ja, ik. ja, zeker. Nou ja, we hebben er in de podcast natuurlijk ook wel regelmatig Ja. gaan. Or een weekend. Ik ben even spelen. Ja. Nou, ik ga opletten. Er is maar Ik ben drie er echt collega's. foto's van. De Hestel aan het padel. Wees ik in de boskislijn. Oh. Zie maar eens even. Ja, Ja, zullen we ja, missen? ja, En ja. het probleem is dat de man die het meest terug is, dat is van de intimie Gerrit de Boer. We kennen hem als landbouwverslag bij Omroep Friesland. Binnen 20 minuten zweepslag. Ja, die Gerrit had net zo lang maar die. Nee. Maar Hij had weer hoe de redactie overigens. Ja, Nou, dus Kuijer het die is- kennen wel maar een zweepslag. hè? Dat is in Oh, de oh, voetballerij. dat Ik ken zeg wel. maar Hutter in, dat is het probleem dan. Precies. Vaak, Ja, hè? Aanzetten. ja, Maar, als- Ja, precies, ja. ben we even bezig geweest, hè? Roelof de Vries in vorm. Roelof is een topspeler. Arjen, je wil het je nooit leeuwen, maar die maakt maar eens een keer die uitdaging om in succes. Ja, nou goed. Gerrit de Boer hoop ik dat hij gauw en mooi dan kan. Maar wat brengt dus bij Frederik? Want we hebben hij natuurlijk uitnodigen. Omdat ik over de jeugdopleiding van Cambuur haast een prater is. Ja. Daar wil we haast een heel soort van jaren. Heel kwart even die zelf voorstellen. Wat is die geschiedenis in de voetballerij? Ik ben ooit als voetballer begonnen bij Blauw-Wit, 34 hier uit Leeuwarden. En daar ook al vrij snel trainer geworden. Ik van mijn 15e, 16e al als trainer daar aan de slag geweest bij de pupillen. Uiteindelijk daar heel veel verschillende teams gedaan. Jeugdopleiding geweest ook. In de tussentijd ook al assistent bij Cambuur. En daar eigenlijk vanuit die rol steeds verder doorgegroeid naar een hoofdtrainersfunctie van onder 15, 4 jaar. 2 jaar onder 18 gedaan. En al die jaren dat eigenlijk gecombineerd met iets coördinerends. Dus op de voetbalschool of de samenwerking met het onderwijs. En de laatste 2 jaar was ik onder 18 trainer en deels hoofdopleiding. En vanaf dit seizoen is dat een fulltime functie geworden zonder een team. Dus
Is er dan zo'n typisch voorbeeld van iemand die het eigenlijk zelf net zo goed voetballen kan en maar trainer wordt? Nou, in die zin... Ander kan ik niet oordelen, maar... Of wie is keeper? Nee, ik heb het tot de tweede elftal van Blauw-Wit gered, inderdaad. En, ik denk niet dat ik het... Het tweede elftal van Blauw-Wit, dan maak ik een beetje... Ja, dat was jaren geleden. Wie wel eerste klas? Speel je nou eerste klas? Reserve eerste klas? Reserve eerste klas, reserve hoofdklasse was een beetje tussen pendelen die tijd. Maar het eerste elftal van Blauw-Wit, denk ik niet dat ik dat gehaald had. En ging je met wel eens te boksen aan mijn team of zo? Nee, die tijd, nee. En dan toen speelde dat helemaal niet. Dat is echt iets van deze tijd, denk ik. Leraar aardrijkskunde wie is het voor, toch? Ja, ik heb inderdaad een hele andere studie gedaan. En ben ook nog docent aardrijkskunde geweest. Dat heb ik een aantal jaar gecombineerd met het training geven. En ik heb gewoon via de KNVB al mijn opleidingen gehaald. Tot aan TC1, dat heet dan tegenwoordig UEFA A. Gewoon daarnaast, zeg maar, gedaan. Dus ik heb geen sportopleiding als achtergrond. Nou, nieuwsgierig wat die ervaring als opleidingen bij Cambuur binnen. En natuurlijk hebben we het er net even over Heerenveen en de vergelijking tussen die beide clubs. Ja. Maar jongens, we kennen net hinnen om Andries Noppert. Bij Oranje. Ja, voor het eerst zo'n al van heel hier ziet er weer een Fries bij. Ja, dat is toch wel bijzonder. Jelle Terouwelaar heeft natuurlijk al. Ik een keeper, ik van de jouwer. Nou, hij is in Polen, ziet er op de tribune. Dat begint dan net zo geweldig. Dan denk je van, mooi trainen en net op de bank. Dat wie is in België wel gelukkig was. Toen kon hij er gewoon bij zitten. Ja, hij mocht op de bank zitten. Dat wie natuurlijk mooi dat hij er op die manier even onroeken mocht. Zat hij die hele weekend wat erbij zitten. Aan de ene kant denk je van, goh, wat wie het mooi was. Altijd ik even speel je cool was hoor. Al wie het ik maar om efficiënt te letten. Maar ja, aan de andere kant wie dat misschien ook wel heel onrealistisch. Want ja, hij komt erbij als stredder of vierde doelman. Maar ik denk dat dit al een hele mooie ondervinding is. En ja, waar wit de befaamde testen met Peter Murphy. Ja. Dat hij daar goed op scoort en dat hij samen mij kent. Wat vies daar trouwens van? Dat wetenschappelijk, bijna wetenschappelijk oppakken van het nemen en stoppen van penalties. Ja. Ik kreeg een geweldig verhaal van Willem van Hanegem. Die zei van, ben we hier in godsnaam mee bezig. Het is ook nog wat volleybaltrainer, hè, die Murphy. Die Murphy komt hij de volleybal vooruit. Ja. Maar wat vies daar van deze benadering? Is het systeem? Wat ik begreep is dat hij niet vanuit het volleybal daar is, maar vanuit dat hij veel werkt met action type. En action type is een middel waarmee je een soort van kan inschalen wat voor soort persoonskenmerken iemand heeft. Ja. Wat voor persoon iemand is. En volgens mij gebruiken ze dat vooral om in te schatten naast de andere testen met reactiesnelheid. Van bij penalties kun je dat eigenlijk op twee manieren volgens mij doen. Hè. Dus je kunt of afwachten tot het laatste moment en dan pas een beslissing nemen. Of je kan gokken op de hoek waar hij in gaat schieten met bepaalde voorkennis. Ja. Dus volgens mij gebruiken ze al die kennis en informatie om tot een keuze te komen. En vast niet alleen dit wetenschappelijke inzicht, vast ook wel gewoon het oog van de trainers. Verwacht ik zelf. Maar goed, dit ook als middel, als onderdeel gebruiken om meer informatie te krijgen. Ja, volgens mij is dat nooit verkeerd. En het is meer van deze tijd. Zo Willem van Hanegem komt natuurlijk uit een hele oude periode. Maar Willem van Hanegem komt uit de generatie dat ik ook nog jong was, dat win voor is natuurlijk. Zo oud is hij al. Ik ben wel bij mijn halve pensionado. Ik doe maar een beetje van spekkenbonen mee. Maar dat maakt niet uit. Maar als je... ik vraag me al wat het effect wijzen zal van al die kennis die je dan opdoet. Snap je? Ik weet niet precies hoe... Wil je er een betere keeper van? Wil je rustiger op een lijn? Kun je langer wachten? Of besluit je hem toch eerder te gaan omdat je dingen eerder zorgen als dat je ze vroeger zeggen? Het is toch vooral meer eigenlijk hoe goed die keepers daarin binnen. Op dit moment is. Ik denk niet per se dat ze het gebruiken om die keeper beter te maken in een paar maanden tijd. Maar meer om een soort van te selecteren wie op al die factoren die bij penalties misschien wel meespelen, wie daar dan het beste op zou scoren. Het beste op reageert, dat denk ik vooral. Maar wat ze er precies mee doen, dat ben ik niet bij. Maar het giet zelfs af hier dat Van Gaal de optie hier had, zou de juiste dat er mogelijk 4 keepers meenemen. Treien van de wedstrijden, één van de penalties. Of één van die treien, maar ik die penalty skills hebben. Dat hij samen mooi kan. Ik vind dat wel skandal, want ik denk dan, je kunt jouw keepers meenemen. Maar kom op, keepers, precies. Met 3 keepers redden je het ik wel. Neem lekker nog een veldspeler mee. En dat je 3 keepers meenemen, dan heb je in je penalty keeper en 2 orenkeepers. Ja, dat kent toch prima. Waarom voor jouw keepers? Dit we trouwens eerst eens even zien naar Andries Noppert zelfs. Hoe hij de oude 2 wedstrijden belibben heeft. Een weekend waarin ik op een ontiegelijk heeg niveau heb mij trainen. Mooi, hele bijzondere jongens. Voetballers zijn in het algemeen een beetje een bepaald beeld hoe hun alleen gaan. Ik heb ze mij leren kennen en het ben stuk voor stuk fantastische kerels en een heel hechte elftal. Ja, en ik ben blij dat ik daar deze week deel van mocht uitmaken en een soort mij leren op training.
Als er nou een percentage drukken meest, hoe groot de achterstaande kans als maar meest? In principe toch uit die Jelly. Ja, dat is prima, maar ik zie gewoon als ik ik wil net zien hoe groot de kans dat mooi is. Ik zou het echt aan het fietsen en ik ben er niet mee bezig. Ik moet eerst maar tot het WK bij Heerenveen gewoon de pond van de dag spelen. Dat is nou het belangrijkste en dan denk ik dat je meneer Van Gaal erg moeilijk aan de match. Ja, we zeggen en Jerre, anders snap het hoe meneer Van Gaal. Ja, meneer Van Gaal. Respect is is dat, ja, maar helpt er de selectie, wat denk je? Noppert? Ja, lastig. Ja, denk het ook. Hangt misschien ook van 3 of 4 keepers af. Met 4 keepers zal hij meer kans maken dan met 3, denk ik. Maar wist wat ik echt wel opmerkelijk vond, even tussen terug nog. Want dan wordt het van Noppert helemaal een ingewikkeld probleem. Zij zei ze, wij volgen wel 15 keepers. Ja. Nee, waar hebben die in gods en bij de eerste staan gewoon ik bij Blauw-Witte scouten. Ja, Blauw-Wit 12. Ja, bij Blauw-Wit 12. Nee, maar dat, kijk, Frans Hoek die maakt er natuurlijk ook een circus van. Circus, jongen. Al dus Van Hanegem. Ja, ik citeer Van Hanegem, die net zo Frans Hoekachtig is. Nee. Volgens mij is het gewoon een botsing tussen de ouderen en de nieuwe generatie. Johan Derksen veroordeelt dat soort dingen aan Pieter Murphy en die Tessenek. Ja, altijd helpt om daar een beter inzicht te komen. Prima toch? Doe het lekker. Van Gaal is Trein Santos, die doet het dan toch? Ja, zeker. En hij mag makkelijk scoren hè, als je wat dingen doet die anders zijn. Dus hier in dit geval zo'n coach bij halen. Ja, dat is natuurlijk ook makkelijk om daar dan wat over te roepen. Ja. Wie weet levert het straks iets op en doen we het fantastisch op het WK. En komt er straks zo'n penaltykeeper erin en die houdt ze. En dan is Frans Hoek de held. Precies. Dus zeg maar. Of verwacht ze dat het regen is om mooi te gaan? Ja, nou goed. Harp Zijnstraat zat hier vorige week en die heeft zijn visie daar ook op gegeven. Die zal er veel meer verstand van hebben dan ik. Alleen als ik dat beluister ook, dan zit ik wel redelijk in zijn lijn. Dat het met 3 keepers misschien wel lastig is. Maar goed, ja, ik zie dat niet dagelijks. En ik volg de keepers niet dagelijks. Nee. Al die 15 keepers die er nog ook gevolgd worden. Dus. En dan nu taak en 28 hier in de basis. Hè? Zo dat ik zo blauwen? Nou ja, het wel goed in. Ja. Ik hier eigenlijk vader deze selectie hier toch de Bijlo, dat is net als mij de eerste keeper. Maar ja, die zitten dan in één keer weer net bij. En nou pas weer het goed in. Sillissen heb je nog. Ik denk dat pas weer in Sillissen al 2 binnen die het sowieso in de selectie zitten. Nou ja, moet er nog 1 of 2 bij. Het wordt in ieder geval heel nieuwsgierig. Voor u is het leuk. Tuurlijk. Om dat wat te volgen. Hij maakt het natuurlijk de kans als hij die penalty killer blijkt te wijzen. Ja, hij maar die maar van mooi hebben. Ja, dat is zo natuurlijk fantastisch. Hij is de langste van het stel, dus de langste reach. Ja. Zo is ik nog zitten. Maar goed, wij zijn in en de reden dat Arjen de Boer hier nou Joert het is dat hij druk dwan is met vliegtickets. Want die zou het sjoeren van het feit dat Nop het mij gaat. Ja, die wonen Qatar. Die naar Qatar. Dus die het zijn ik door de sportcast Joert net. Nee. Wij zijn, als je deze podcast afzijt voor Qatar, betel eens de reiszaal mijn vriend. Ja, dat is maar. Nou ja, kleer. We moeten het zien en Arjen de Boer zit in Lissabon. Lissabon. Maar voordat we beginnen over de jeugdopleiding, want dat is natuurlijk een uitlaatste moment om het er een keer over te hebben, dat ik in competitievoetbal is. Wel even oefenwedstrijden. Cambuur tussen 4-2. Almere City. Almere City, 4 keer een Jelloeren. Ja. Dus 120 minuten. Maar de basisploeg zegt het er heel aardig uit. Tjinstander wie ik wel matig vond ik Almere. Laatste jaar loren wie ik net meer om on te zien. En dat is lullig misschien voor Frederik, maar dat kwam omdat er een heel soort wisselspelers in kwamen. Ik vind de beloften, ja, dat is dan wel gewoon een niveauverschil. Almere wisselde een heel soort, dus daar wie net zo vol maar gewoon. Maar ja, het is in ieder geval een resultaten. Dat stiert, om het zo maar te zeggen. Ja. Toch? Ja, zeker. Ja. Ik heb het eerste horen, jongen. En toen zeg het er best aardig uit. Een hele actieve Remco Balk op de linkerkant. Die een aantal... Ja, ze scheert er zelf even niet in, maar dank. Maar die weer op de linkerflank. Eindelijk dat ik dacht van... Hé, er komt iets los. Van de water is gewoon een etterbakje natuurlijk. Het is verschrikkelijk. Ja. Die je gewoon reed herkennen. Hij is wel goed. Uitvleren kennen. Die skiers die houden de handbal al. Maar hij is wel goed. En dat is, dat kan wel nodig. Ja, nou, Heerenveen wint dan nog van Cerkelbrugge, maar 0-1. Door het, anderzijds, Frederik, het niveauverschil, maar de beloften die dan in Cambuur inkomen is nog vrij groot. Hoe stiert het er eigenlijk voor bij een jeugdopleiding? Ja, dat verschil is inderdaad, als je het hele onder 21 team daar neer zou zetten, is dat verschil natuurlijk groot. Hè, tussen een onder 21 team competitie en een eredivisie team. Volgens mij is dat logisch. Maar volgens mij zien we ook dat een aantal individuen zich al wel zo profileren en aanhaken bij het niveau. En dat ze in die eerste selectie van Cambuur op eredivisieniveau dus mee kunnen, ook in de wedstrijden. Dus ik denk dat dat vooral heel mooi is voor ons om te zien en belangrijk ook.
En dat het misschien ook niet realistisch is om te verwachten dat er een heel team zal zijn die zo even doorstoomt naar het eerste elftal. Want volgens mij is dat nergens het geval. Dus ik denk dat dat heel logisch is en dat het ook niet lullig is voor ons dat het niveau iets omlaag gaat. Nee. Volgens mij is dat ook gewoon... dat is vrij normaal. Ik zeg hem even nog een keer ten andere, want je komt vaak bij Cambuur. De vergelijking met Heerenveen is natuurlijk haast net het wan, hè? Want Cambuur heeft natuurlijk nog net zo lang in. Cambuur heeft natuurlijk heel lang dreig om maar die jeugdopleiding. Het had te Gerwest met FC Grains. Dat was net een succes, want waar kwam het waai. En ik kan me nog wel een wedstrijd herinneren onder leiding van Alfons Arts. En toen waren er al je blessures bij Cambuur. En de kwamen uit de jeugdopleiding kwamen een paar spelers om. Die kwamen uit Grains. En die moest nog kennis maken met de trainer en de spelers. Die zeiden, ging daar maar zitten. Heel uit een pakje kleren. Dus dat wie eigenlijk wel een triest dieptepunt. Als juist in de ontwikkeling van de jeugd bij Cambuur. Nou ja, en dat is natuurlijk wat nou wel een duidelijke impuls krijgt. Dat is geweldig om te zien dat gebeurt. Vind ik echt fantastisch. Ja, nou ja, er is natuurlijk al wat spelers die er komen Milan Smit die het hem geweldig presenteert. Is dat natuurlijk Milan Smit het vooral in de jeugdopleiding bij Orenclub spelen. Die is pas let bij hem. Ja, die is let erbij. Maar Floris Mant die het nou... Die heeft de hele opleiding doorlopen. Die heeft de hele... Dat is natuurlijk prachtig om te zien. Jontli van der Meer ook. Jontli had al een contract. En ja, ik vind het... Er gebeurt daadwerkelijk iets zichtbaars, ik maar zeggen, echt voor het grote publiek bij Cambuur. Ik vind het prachtig. Complimenten ervoor, want het is... Maar wat kist er is verder? Want het is juist on Floris Mand nou die komt correct Sjen, die doet het goed, die maakt het indruk in de wedstrijden dat hij mij doet. Maar dat zeiden we in Ierlien echt van Johnny van der Meer. Maar Johnny van der Meer die is nou op een moment dat hij soms net bij het eerste mei trainen mij, omdat er dan te volle binnen, maar die werd maar de onder 21 mei. Hoe is je sto daarna? Ja, kijk, ik denk dat wat je zegt dat klopt. En volgens mij zie je bij heel veel spelers in Nederland dat als ze arriveren bij zo'n eerste elftal, en dan zijn er eigenlijk nog geen verwachtingen van die speler. En vaak doen ze het dan gewoon prima of doen ze het goed. Dus doen je het eigenlijk boven de verwachting, want die is er eigenlijk nog niet. En op een gegeven moment dan zit je daar wat langer bij en dan gaat de verwachting misschien ook omhoog. En dan zie je in heel veel spelers in Nederland dat ze dan even een dipje krijgen en dat ze dan vervolgens daarna weer gaan doorontwikkelen. Hoe vang je hem dat op? Want dan komen ze toch wel. Dat Johnny die komt weer bij Dijtelan. Ja, klopt. Ik heb is misschien wel teleurgesteld. Zeker. En met die jongens heb ik dan onder andere ook af en toe gesprekjes. Zij zitten eigenlijk dan een beetje tussen het eerste en onder 21 in. Ze zitten wel bij de eerste selectie. Maar om ze wel ook wedstrijdminuten te geven, is het natuurlijk mooi dat zij bij onder 21 dan gewoon wedstrijden kunnen spelen. En die oefenwedstrijden, die je noemde net al, die tegen Almere. Dat soort jongens in dat soort wedstrijden gewoon minuten kunnen maken. Want je wil je ook doorontwikkelen in wedstrijden. Maar wel op hoog niveau bij het eerste elftal trainen. Ja, dat is in die zin dan een mooie opzet. Dat je gewoon van beide de voordelen mee kan pakken. En uiteindelijk is het natuurlijk aan de spelers om zichzelf weer door te ontwikkelen en zo te gaan bewijzen. Tuurlijk, dat ze uiteindelijk dat plekje gaan afdwingen. Nee, maar ik kan me voorstellen als een jongen, want het voorbeeld van Jontli is mooi. Hij is jong, komt in het eerste, doet het echt heel goed. En dan zakt het toch voort. Dan denk ik, nou mag iets verwerken als sportman. Zeker. Wees zo moet je de voeten kunnen maken. En daar lijkt wel een taak voor de begeleiding. Zeker. Ja, misschien is dit ook wel een van de vaardigheden die je als speler nodig hebt om aan te leren als je in het profvoetbal wil overleven. Hè? Dat je om moet gaan met dit soort momenten, dat is weer. Het is topsport, dus het begint altijd bij jezelf. Maar voor ons ligt er een hele belangrijke rol vanuit opleidingsoogpunt. Dat die spelers wel opgevangen worden, dat er mee gesproken wordt. Dat je ze helpt in deze fase. En daar ligt ook een rol voor mij. Samen met uiteraard de onder 21 trainer en de staf van 1. In dat stukje, we noemen dat dan de talentintegratie. Dus die talenten integreren uiteindelijk in het eerste elftal. Ja, op een gegeven moment kan ik een situatie krijgen, dat in het geval van Jontli van der Meer, dat hij net onjekkie kent bij het eerste. Dan sta je van, misschien maakt hij wel naar een andere club. Minuten op de waan. Dat wie de bedoeling al onder Simmer, kan we gewoon verhieren. Alleen nog de wie geen belangstelling. Dus dat zou ik wel wat. Nou misschien. Ja, aan de andere kant, toevallig toen ze bij die oefenwedstrijd hier kreeg ik nog hoor met wat collega's. Als just hoe Jontli van der Meer hem verliezen hier presenteren had in de Eredivisie, het prima wedstrijd spelen. Heracles thuis, kan ik me nog herinneren, dat hij in de basis begon. Echt prima dienen. Ik denk, we zijn wel clubs in de eerste divisie als Top Os, Helmond Sport. Ja, dat soort clubs. Ik snap net dat die zijn jongen dan net pakken. Ik bedoel, hij hoeft net supervol te kostje. Dan kun je afspraken noemen uitje. Zijn jongen die kan in de eerste divisie ondervinding opdwaan. Ik snap dan net dat soort clubs dan net pakken. Hoe ken dat dan, Tinkst? Ja, geen idee. Dat kan natuurlijk met meerdere dingen te maken hebben bij die clubs waar het dan over gaat. Hè. Wat is een bezetting op die positie? Hebben ze daar inderdaad interesse in of niet?
Ja, ik durf niet te zeggen waarom andere clubs daar wel of niet voor kiezen natuurlijk. Maar vanuit Cambuur, Frederik, is Jim advies aan sokke jongens dan wel op bepaald soort van jongens, zorg dat bij een eerste divisieclub onder de bak komen kisten, zodat die minuten maken, zodat ze in competitieverband onder druk spelen kist. Is dat wel wat je ze mooi jou of ligt je met helemaal maar roer onder de markt, zal ik maar zeggen? Nou, dat zou kunnen, dat je dat inderdaad adviseert aan spelers. En dat hangt er ook vanaf in welke fase zo'n speler zit. Ja, heel concreet in het geval van Jonny van der Meer? Nou ja, goed, ik ben niet bij die gesprekken geweest. Nee. Dat is in principe meer aan Fouke, Gerald, eerste elftal staf. Okay. Omdat hij gewoon onderdeel is van het eerste elftal. En het is ook aan Johnny zelf wat hij wil. Of hij daarin zegt van ik wil inderdaad graag op dat niveau minuten gaan maken. Of ik wil hem op eredivisieniveau blijven ontwikkelen in trainingen. En ik wil hier uiteindelijk op die manier voor mijn kans gaan. Ja. Dus dat is ook een stukje van wat wil de speler en hoe ziet hij zijn traject samen met zijn begeleiding. Maar ik ben hier bij Johnny in dit geval niet specifiek betrokken geweest van hey, je moet nu dit doen of je moet nu dat doen. En in die zin, die jongen is natuurlijk ook nog hartstikke jong. En die zit er inderdaad nu een dik 1,5 jaar bij die eerste selectie. Ja. En heeft nu even een dipje. Maar goed, dat zegt natuurlijk niks over hoe die zich de rest van dit jaar kan gaan ontwikkelen. Lid van een oorenspeler, die Floris Smant. Nou, hier is het er ander. Een jongetje hier van de Lemmer komt er. Daar was hij nog getraind, hè? In de onder 18, denk ik. Ja, en onder 13, onder 15. Ik heb hem heel lang mooi maken. Nou, dit is wat Floris Smant zei hoe hij nou de jeugdopleiding van Cambuur shirt. Als ik de jeugd van nu vergelijk met toen ik er speelde, is het ook echt al, zijn er echt hele mooie stappen gemaakt. Ja, tuurlijk hebben we nog steeds stappen te gaan, zijn we ambitieus met z'n allen. Maar we komen steeds dichterbij dat alle jeugdteams op het hoogste niveau speelt. Dus daar ben ik eigenlijk best trots op. Wat zijn dingen waarvan jij zegt van, nou ja, dit kan misschien nog wel beter? Nou ja, dat is voor mij best duidelijk. Ik denk gewoon dat we naar moeten streven met z'n allen dat de jeugdteams op het allerhoogste niveau spelen. Tuurlijk is dat een opgave en dat is voor een club als Cambuur niet altijd even makkelijk. Vanuit de stad Leeuwarden, maar dat is gewoon wat er denk ik moet gebeuren. We moeten met z'n allen op het hoogste niveau spelen. Ja, Floris Smant en op het hoogste niveau spelen. Nou, als we dan naar Cambuur in vergelijking met Heerenveen, toch de concurrerende club hier in Friesland, dan onder 18 en onder 21 zit Cambuur in je niveau onder. Onder 21 zit in dezelfde competitie. Zit in dezelfde competitie, maar onder 18 in je onder. Ja. En onder 16 en onder 14 zit je er boven zelfs, toch? Onder 16 erboven, onder 14 en onder 12 in dezelfde competitie. Ja, dus hoe jonger de band binnen, hoe beter het eigenlijk van Cambuur wordt in vergelijking met Heerenveen. Ja, dat is ook wel makkelijk te verklaren in die zin. Je haalde al aan, we werkten samen met Groningen in het verleden. Ja. En in die tijd hadden wij wel onderbouwteams. Dus onder 13, onder 15 hadden we hier in Leeuwarden. En we hadden onder 13, onder 15 in Groningen. En pas vanaf de bovenbouw, dus de oudere leeftijd, werden dat gecombineerde teams. En die zaten inderdaad in Groningen. Ja. Dus die teams die hebben we ook gehad toen we geen eigen opleiding hadden. Dus ja, vanaf het moment dat we weer een eigen opleiding begonnen, bleven die teams gewoon in de competities waar ze al in zaten. En die andere teams, die moesten we opnieuw inschrijven vanuit de KNVB. Dus de onder 17 opnieuw inschrijven. En die moesten dus heel laag instappen. Daar zijn regels voor. Waardoor je naar een bepaald niveau misschien. Maar hoe doe je dat met die concurrentie? Zo'n Floris Mand komt bijvoorbeeld op van de Lemmer. Ja. Soers is ze. Sportclub Heerenveen. Ja. Hoe is dat, krijg je hier maar man? Kan je dat uitlezen? Hij heeft daar ook in de voetbalschool gezeten. Maar moest daar weg. Is daar weggestuurd. Niet goed genoeg? Denk ik. In die tijd was ik zelf nog niet bij dat traject betrokken. Dus dit is ook wat ik van Floris zelf weet. Dat hij daar weg moest. En dat hij uiteindelijk al eerder bij ons op lijstje stond. Alleen hij was niet beschikbaar, want hij zat bij Heerenveen. Op dat moment waren onze voetbalscholen ook nog op hetzelfde moment. Op de woensdagmiddag. Dus dan kan je ook maar bij één van de twee tegelijk zijn. Heeft hij naar Cambuur volgens mij gebeld. Vertelde hij mij van, ik ben beschikbaar, ik ben uitgestroomd en mag ik bij jullie instromen. Ja, kreeg je net direct een antwoord? Nee, dat zei hij inderdaad. En toen had hij weer bellen. Ja. Oh, dat mag goed ik dan. Ambitieus. Toen kreeg hij niet de antwoord, dan had hij weer bellen. Zo. En toen kreeg hij antwoord en toen mocht hij komen. Nou, dan zit het is een echte volhouder. Hè, sowieso is Floris, volgens mij merk je het ook als je hem interviewt, een super zelfbewuste, rustige jongen. Die weet waar hij het over heeft. Ja. Die zich ook niet gek laat maken. Dus wat dat betreft ook weer een aantal dingen in zijn persoonlijkheid die volgens mij heel goed zijn om... Ja. Maar als hij dan geen antwoord krijgt, dan kerst ik zeggen van ik let het te bezitten. Nee, maar hij pakt hoe dreig is het dan vast aan club om echt die talentherkenning te doen? Want dat weet je natuurlijk net 100%. Nee. Als je jong bent. Nee, dat is super moeilijk. Dat is super moeilijk. En ik kan hier ook niet zeggen van wij hebben de gouden tip en daaraan kun je met 100% zekerheid zien of iemand dat gaat worden. En hoe jonger, hoe moeilijker het is om dat in te schatten.
En wat ook wel een gevaar is, dat zie je bijvoorbeeld nu in Engeland. Dus de ene club begint nog jonger met een team, dan denkt de andere club, dan moeten wij ook nog jonger beginnen, want anders... Ja. En daar is die red race naar beneden, waardoor je met onder 5 en onder 6 teams al begint, zeg maar, bij profclubs. Ja, dat is eigenlijk bizar, want dat betekent eigenlijk dat je ze dus gaat scouten op 4-5-jarige leeftijd. Dat kan weer, van hoe oud? Onze eerste team is onder 12. Ja. Er zitten in principe onder 12 spelers in en een enkele onder 11. En daaronder hebben we een voetbalschool, onder 10, onder 11. Die jongens spelen gewoon nog bij hun eigen amateurclub. En trainen 1 keer in de week bij ons. Je zou het voortraject van de opleiding kunnen noemen. En de spelers die wij het meest talentvol achten, gaan vanuit die voetbalschool uiteindelijk weer de nieuwe onder 12 in volgend jaar. Dus dat is eigenlijk de structuur die wij hebben. Ja. Had je het afzetten, het Chinhoe Sportclub Heerenveen, want we kijken al een beetje die naar. Dat is toch best wel opvallend dat Jim eigenlijk al op zoveel niveaus hetzelfde spelen, omdat Jim pas een goed size weer begon binnen echt maar die jeugdopleiding. Ja. Ga Jim dat dan zo goed doen of doen ze dat bij Heerenveen samen? Ja. Hoe ze daar precies doen, dat weet ik niet. De sportkaars kennen we alles is, hè? Ja, nee, zeker. Ja, wij hebben hier geen taboes. Het is van behind publiek. Kijk, ik kan in ieder geval over ons zeggen dat ik vind dat wij het goed doen. En als je ook nog rekening houdt met de coronaperiode ertussendoor, dat eigenlijk alle competities bijna 1,5 jaar op pauze hebben gestaan. Ja. Waardoor we eigenlijk dus ook op pauze stonden in het ontwikkelen met die bovenbouwteams naar het niveau waar we in ieder geval wel minimaal naartoe willen. Ja, dan heeft dat eigenlijk alleen maar vertraging opgelopen. En hadden we misschien anders nu al wel nog iets hoger gezeten of hadden we al wat eerder hoger gezeten. Is er een methode? Is er een methode Cambuur? Zeker, ja. We hebben een bepaald beleid. En een van de dingen die daar bijvoorbeeld heel belangrijk in zijn, is dat spelers zelf beslissingen leren nemen in het voetbal, in hun spel. En dat is iets wat volgens mij onze opleiding wel heel erg kenmerkt. Daar waar ik ook wel bij andere clubs nog best wel veel trainers zie die dingen heel erg voorzeggen vanaf de zijkant en heel erg sturend zijn. Ja. Waardoor je misschien op dat moment beter resultaat haalt, want die spelers die voeren letterlijk uit wat je op dat moment zegt. Maar waarvan je kunt afvragen als ze straks in een vol stadion moeten spelen en alles zelf moeten beslissen, of ze dan nog steeds de beste beslissingen kunnen nemen. Dus dat is wel iets waar wij heel erg op dat is natuurlijk wel terug, en dan kom ik wel weer wat op oudere, jongere generatie misschien, maar er is natuurlijk wel een proto-zijn. Bijvoorbeeld als er een talent is, een echte pingelaar, maar die moet ik leren om in een team te spelen, dat weet ik wel. Maar wel lezen dan de remmer op, zeg maar zeggen. Hè? Is het dat die enorme ontwikkeling van die creativiteit van die jongens, en al leert hem zijn gang beginnen en hij ontwikkelt ermee, bij ondersteunen erin. Ja. Of wij persen hem in het keurslijf van ons 4-3-3 systeem, je staat aan de krijtlijn en je doet je dingen, je speelt. Nou, de snapst een beetje. Zeker. Ja, nee, absoluut. Dat liep me heel moeilijk. Ja, dat eerste, dat is bij ons echt heel erg duidelijk aan de orde. Wij sowieso, we weten in bepaalde leeftijden dat je bijvoorbeeld in kijken en in overzicht houden, dat gewoon nog niet ontwikkeld is bij de jongste jeugd. Nee. Niet voor niks dat als je bij de F'jes en de E'tjes van vroeger waren staat te kijken, dat er dus inderdaad heel veel gepingeld wordt. Ja. Dat heeft ook gewoon te maken met dat ze in hun ontwikkeling nog helemaal niet zo ver en groot kunnen kijken. Dus dat is ook helemaal niet raar. Dus daar hebben we ook heel veel dingen op gebaseerd. Van wat is nou in welke leeftijd belangrijk, logisch, hoe leren kinderen nou? Om van daaruit dan een programma te ontwikkelen waarbij ze in hun eigen kracht gaan komen. Dus dat ze een bepaald basisniveau krijgen, zeker. Ja. Maar ze hebben bepaalde kwaliteiten, wapens. Ja, hoe kun je die ontwikkelen? Ja, want daar wordt een speler uiteindelijk misschien wel interessant. Ik zeg het Jeroen, omdat nou eventjes het grote Nederlands elftal neemt. Dus zei van en waar ontbrak het nou juist er dat wie in die creatieve invallen van de soms ook wel eens heel slordig spelende Memphis Depay, ik noem maar iets. Hè? Maar die hij dus nodig in elk elftal, toch wel? Nou ja, als je de die beslissingen maakt. Ja, als je zelfs bedrijfsmatig zeg maar, naar voetbal kijkt, dan zijn dat ook vaak de spelers die het meest opleveren. Dat zijn vaak de spelers waar de grootste transfers voor worden betaald. Ja. Dus in die zin moet je dat vooral niet afnemen van spelers volgens mij. Nee. Alleen, er komt natuurlijk ook een punt, en dat is wat ouder in de opleiding, dat zij wel moeten leren dat ze met die kwaliteiten en die wapens bij gaan dragen aan het team. Juist. Want anders dan kunnen ze beter hun eigen Touzani-show gaan beginnen, dat ze mooi kunnen hoog houden. En dat zeg ik soms ook wel eens tegen spelers. Van, je moet leren bijdragen aan het team. In aanvallen, in verdedigen, in omschakelen. Dat is wel heel belangrijk, dat ze dat op een gegeven moment ook gaan beseffen. Maar bij de jongste jeugd, plezier. Je eigen wapens ontwikkelen, kijken waar je goed in bent. Vooral plezier, man. Het Heerenveen had natuurlijk een tijd hadden, waren ze altijd landskampioen met de jeugd. Hè? Zo goed wie ze in de tijd van HKM Sieg. Nemen ze maar op, Sint-Just. Ja, ik kan ze eigenlijk nemen. Dat is natuurlijk minder worden. Cambuur die is misschien wel een inhaalslag bezig daarin. Maar hoe verklaarst dat? En we hadden vergelijking al zo vaak maken. Hè? Een land als IJsland, die had liekevolle inwoners. Ja. Kan een nationaal team op een been brengen wat op een EK nog goed mooi dan kan. Ja. Hoe verklaarst dat de Friese jeugd eigenlijk kwalijk of haast net in het betellen voetbal komt?
Ja, is dat dan de begeleiding te wijten of weet je, aan de mentaliteit? Diezelfde vergelijking maken we bij ons op een club ook. Die hebben wij ook wel eens ingebracht. Ook toen we die eigen opleiding weer begonnen. Ja, Friesland zo'n 600.000 inwoners volgens mij, 650. IJsland inderdaad dik 300.000 en die kunnen zo'n nationaal elftal op een been brengen. Ja, waarom zou je hier dan niet met 2 clubs in de provincie een aantal Eredivisie-spelers kunnen afleveren? Dus die overtuiging hebben wij ook altijd gehad. Maar doen we dan iets fout? Nou goed, het zit ook heel erg in hoe het systeem is. In IJsland is het systeem van onderwijs en sporten en gymlessen heel anders georganiseerd dan hier. Daar hebben ze op alle spelers, of het nou selectieteams zijn bij amateurclubs of wat we hier dan de recreatieve teams noemen, hebben zij UEFA B of soms zelfs UEFA A-trainers staan. Dus ze hebben superveel gediplomeerde trainers op alle kinderen. Iedereen krijgt dus gelijke kansen bij de start van hun sportcarrière. Ja, en hier is het toch anders. Hè? Je selecteert bij de amateurclub vaak al vroeg. En dan ga je een onder 9-1 maken of een onder 10-1. En dan kies je de spelletjes die op dat moment het beste opvallen. Nou, dat zijn vaak de spelletjes die misschien al in januari geboren zijn. En die vergelijk je met de spelers uit hetzelfde geboortejaar die in december geboren zijn. Maar die zijn eigenlijk 11 maanden, die jongens uit december zijn 11 maanden jonger. Maar die vergelijk je met die januari-kinderen. Maar ze zijn eigenlijk dus een jaar minder oud. Maar eigenlijk gaat het hier dus om daar mis. Precies, dus dat systeem is daar zo anders. En hier geven we in die zin minder gelijke kansen. Want de jongens die in het selectieteam komen, die krijgen vaak vaker training en betere trainers enzovoort. Hoe kan je dat hier verhoren? Want soms dan maken de clubs mooi, maak je ze al zelf. Ja, precies. Training, ja, dan heet er gewoon geen training van. Nee. Nou ja, kijk, een deel zit in het onderwijs en in het gymsysteem. Want het gaat ook over algemeen bewegen. En je ziet ook dat het bewegingsniveau van kinderen gewoon steeds verder achteruit gaat. Er worden op sommige scholen minder of soms helemaal geen gymles meer gegeven. Vroeger hier gymnastiekleraar, hè? Nee, precies. Maar die is een uitgestorven beroep. Ja. Je speelde vroeger nog meer buiten. Dus alle dingen waar je atletisch vermogen uit opbouwt, zoals in een hutten bouwen en bomen klimmen, weet ik veel wat. Sint-Wurg zit iedereen op een elektrische fiets. Het is wel een ontwikkeling waar wij ook mee te maken hebben. Dus, lekker te klagen hoe de jeugd. Maar zij is het natuurlijk wel. Ja. Vroeger is alles beter, gaat niet altijd op. Maar in dit geval... Maar wat doe je als Cambuur om ervoor te zwagen dat de Wolfweer jongens uit Friesland... Mooie vraag. Kijk, wij zijn ons ook bewust van dat wij ook iets terug willen doen richting de regio. En ik noem nu al iets bij amateurclubs. Dat we nu samen met de KNVB aan het optrekken zijn om bij die amateurclubs eigenlijk dit ook inzichtelijk te maken. Dus hoe selecteer je? Wat voor gevolgen heeft dat? Hoe kun je meer gelijke kansen bieden? Ook iets waar de KNVB op dit moment heel erg op inzet. En we zijn nu dit seizoen gaan we beginnen met een project. Dat heet Pupillen in de Regio. En je zou het eigenlijk zo kunnen zien dat je, noem even Blauw-Wit als voorbeeld, want daar gaan we volgende week mee starten. Blauw-Wit die komt bij ons en die neemt al hun pupillentrainers van onder 9 tot en met onder 11 mee. Daar geven wij eigenlijk een soort mini-trainerscursus aan. Met een startbijeenkomst, 3 trainingen bij ons op locatie en een afsluitende bijeenkomst. Later in het jaar nog een follow-up. Dat we eigenlijk die trainers al gaan meenemen in wat is nou bij de jongste jeugd belangrijk. Er staan superveel welwillende vaders. Ja, die hebben misschien helemaal geen ervaring met training geven. Wat voor vormen werken nou goed? Wat past nou goed bij deze leeftijd? Hoe hou je het plezier erin? Nou, allemaal dingen die wij best wel belangrijk vinden. En waar vaak een amateurclub niet aan toe komt. Want die HJO's van die amateurclubs, die hoofdjeugdopleiding, die zijn alleen maar aan het organiseren. Daar weer een trainer bij en daar valt weer een leider uit. En die komen niet toe aan het begeleiden van die jeugdtrainers of van die ouders, die vaders. En daar willen wij graag een rol in nemen. Door eigenlijk meer te gaan samenwerken met die clubs. En dit soort onderwerpen dus ook onder de aandacht te brengen. En we starten mee met de stad Leeuwarden. Omdat we zeggen van we willen het wel goed doen. Dus we willen iets beloven wat we ook kunnen waarmaken met de mensen die we nu hebben. Ja, als dat goed bevalt, gaan we dat langzaam uitbreiden over de provincie. Ja. Maar dat is een van de dingen waarmee we in het contact staan met die regio, met de amateurclubs, om dit ook onder de aandacht te brengen. Als je meer spelers een betere kans geeft, gaat het hele niveau van Leeuwarden, Friesland misschien wel omhoog. Hebben wij profijt van, heeft die amateurclub profijt van. Ja. En die jongens hebben plezier, blijven misschien wel langer sporten. Nou, een van de dingen die wij proberen. En in de pure topsport was natuurlijk meer spelers die troststroom als degene die het nou trots repeleren. Want die kennen eigenlijk net tevreden wezen aan de rol. Maar dat er wel trok komt in de jeugdopleiding. Aan de andere kant eerlijk wijzen, het is natuurlijk er wordt geld investeerd in een opleiding. Frederik is daar een voorbeeld van, want dat is zo'n Aron Simmer eigenlijk fulltime hoofdjeugdopleiding. Daarvoor die is het er erbij, om het zo maar te zeggen. Cambuur het meer investeert in trainers die meer oren krijgen. Klopt. Alleen nog op een gegeven moment kom je wel op een punt dat die investeringen haar een uitbetaling moeten. Ja. En dat er gewoon spelers komen moeten. Want er gaat zoveel ton in het hier daar. Ja, daar word je op een gegeven moment rendement van zien. Viel die druk ek van, we moeten ek leveren je om maar een mooie, modieuze Louis van Gaal te doen? Nou, die druk leggen we onszelf als opleiding wel op. Want wij zijn van iets overtuigd. Ik noemde net al het voorbeeld van IJsland. Ja, wij zouden kunnen gaan leveren. Ja, dus dat is ook onze eigen ambitie. En
Je zou zelfs kunnen zeggen, de jongens die nu doorgebroken zijn, je noemt Floris, John Lee, Milan Smit, Brett Minema, die al wat langer ook bij de eerste selectie traint, dan nog niet een debuut heeft gemaakt in een officiële wedstrijd. De keeper. De keeper inderdaad. Maar eigenlijk zou je nog wel kunnen zeggen dat het misschien wel des te knapper is van die gasten dat ze de stap al hebben gemaakt. Want zij komen, wat Floris ook zegt, de opleiding van zoals hij hem kent. Ja, hij heeft ook heel veel jaren misschien wel op 2-3 niveaus lager gespeeld dan waar we nu op spelen. Dus heel veel amateurclubs. Eigenlijk is dat best wel knap dat zij al doorgebroken zijn. Eigenlijk belooft al je nou ter plek aan deze sportcasttafel dat oer een peer hier de volle meer troostroomt naar de eerste helft van Cambuur. Beloven kan ik niks, want laten we ook eerlijk zijn. Daar hadden wij het straks van tevoren ook even over. Je moet soms een beetje geluk hebben. En je hebt ook een trainer nodig. In dit geval Henk de Jong, die ze ook de kans geeft. Ja. Weet je? En hij doet dat, terwijl we in een best wel belangrijk jaar zitten als club. Hè? In de Eredivisie, je wil erin blijven. Je gaat naar het stadion toe. Ja. En dan ook als trainer durven om dit soort jonge gasten gewoon basisplekken te geven en invalbeurten te geven. Ja, vind ik natuurlijk helemaal fantastisch. En daar hebben Henk en ik het ook regelmatig over. En ook over de jongens die daar weer onder zitten. Maar zo'n trainer is ook wel cruciaal. Want je hebt ook clubs waar zo'n trainer dat niet doet. Maar wat hij omlaat als hoofdopleidingshuis, van er komt daar meer talent aan. Volle meer is nou en misschien volle beter. Want... Nou, ik denk dat het basisniveau van onze opleiding gaat gewoon heel erg omhoog. En aan de andere kant kan je ook zeggen, als het talent in de spelers zit, ondanks dat ze misschien nog een iets minder programma hebben gehad in de jaren hiervoor, omdat ze tegen lagere clubs hebben gespeeld in de competitie, komt het talent van een Floris of een John Lee of een Milan nu toch bovendrijven. Ja. Dus de vraag is of je straks, de talenten die er nu zitten, of dat er in één keer veel meer zullen zijn. Want je hebt ook te maken met beschikbare plekken. Wat ik zei, er gaan niet in één keer 10 over naar het eerste elftal, want zoveel plekken zijn er ook niet. Nee. Dus of er veel meer in één keer gaan doorstromen, durf ik niet te zeggen. Maar ons niveau als opleiding gaat omhoog. Dus de kans wordt in ieder geval wel groter dat we spelers afleveren die in die selectie mee kunnen. En dan moeten ze daar weer een stapje maken naar basis. En je hoopt natuurlijk dat bijvoorbeeld een Burger met Nije Bedem wordt. Hè? Dat er ergens een Arjen Robben-achtige jongen omstapt. Ja, wat bij de vraag ben ik, bij welke clubs scout je hem? Moeten die clubs ook een bepaald niveau hebben? Als er een, ik ben juist bij een wedstrijd uit de vierde klasse B bij Gelieks. Ja. Nou, een allerraarste enthousiaste gebeuren daar in Nijbeets in de Zwerg. Maar ja, die spelen wel vierde klasse. Ja. En die jeugd, dat is dan echt kennelijk dat niveau. Hè? Ja. Kom je hem daar te scouten? Bij de jongste jeugd kijken we echt bij alle clubs. Dus als we scouten voor instroom van de voetbalschool onder 10, onder 11... kijken we in principe bij elk niveau, om het zo maar te zeggen. Maar doen we dat in eerste instantie wel in een wat kleinere cirkel om Leeuwarden heen. Zo'n 30 kilometer, 30 minuten reistijd, ook vanwege die leeftijd. Tot de Jereveen, zeg maar. Ongeveer, ja. Je zou inderdaad Heerenveen, Sneek, Bolsward, zeg maar, zou je wat als grens kunnen nemen. Ongeveer. Ja. Waar we in eerste instantie voor de voetbalschool echt actief scouten, maar dan wel echt bij alle niveaus. Dus of het nou een Wiekels Halm is of een Franeker die wat groter is, of een Zeerobe of een Blauw-Wit. Okay. Ja, daar komen we bij alle clubs kijken. Alle clubs, ja. En als we kijken zeg maar, voor de opleiding, stromen er soms ook nog wel eens jongens op latere leeftijd in. Zij-instroom noemen we dat, via stagetrajecten. Dan kijken we iets breder, dan kijken we eigenlijk naar heel Friesland. En we hebben ook wel spelers die net van buiten die grens komen. Nou, nemen Milan Smit, die komt uit Hollandse Veld bij Hogeveen. Of jongens uit Stad Groningen. Dat is er regelmatig ook wel op basis van tips. Dus we scouten eigenlijk niet heel veel verder dan net iets groter dan Friesland. Dus Steenwijk, Meppel, Emmeloord, Stad Groningen, daar houdt het eigenlijk wel op. Tot en met onder 18. Tot en met onder 18 is het volledig regionaal eigenlijk uit die regio. Een beetje groot Friesland. En vanaf onder 21 komen daar ook spelers bij vanuit de rest van het land. Omdat we daar eigenlijk de bovenkant van onze regionale opleiding willen we daar samenvoegen met misschien wel wat toppers van andere clubs. Ja. Het niveau daar nog weer wat omhoog gaat. En vanuit die groep mogen dan jongens een stap gaan maken naar 1 als ze het goed genoeg doen. En naar je stadion, Heerenveen, het squatte woord. Hij heeft wat een goede accommodatie om dit soort jeugd te trainen, de toppers. Ja, we hebben nu ons onder 21 team traint in het stadion. Waar het eerste helft ook traint. Dat kan nu nog, want daar is nu kunstgras. Ja. Straks wordt het gras. Ja. Dus zij kunnen daar straks niet meer trainen. Dus voor zowel het eerste als onder 21 zal gelden dat zij een andere accommodatie moeten gaan vinden om te gaan trainen. Wat dat blauw-wit? Ja. Dat zei ik net ook, daar is nu nog niks concreets over, want er liggen allerlei dingen op tafel. En daar zijn we als club volgens mij ook met de gemeente heel actief mee. Ik zit daar zelf niet bij aan tafel, want het gaat wat meer over het algemene facilitaire stukje. En mijn rol is wat meer de inhoud van de opleiding naar een hoger niveau brengen. Dus ik zit daar niet bij aan tafel, alleen ik weet dat daar gesprekken over zijn. En we trainen met de rest van de opleiding, trainen we nu bij het Kalverdijkje, waar ook Leo Vardia zit. Leo Vardia. Alleen, de situatie is wel zo. Voor trainingen kunnen we daar echt prima terecht. We zitten bij de sportschool daarnaast, doen we de krachttrainingen. Er zit een zaal naast, 3 kunstgrasvelden, grasveld.
genoeg kleedkamers, in principe prima. Maar op zaterdag is het daar wel vol. Waardoor we met onder 12 al bij DTD onze competitiewedstrijden spelen. Eigenlijk zo dan wat in verloren worden. Door de week spelen we bij VV Drachten avondwedstrijden. Want het is daar te vol met trainingen. Dus dat is in die zin niet ideaal. Dus wie weet, en dat zou natuurlijk heel mooi zijn, dat we met alle teams en de hele club op 1 accommodatie kunnen trainen. Zou natuurlijk wel echt heel mooi zijn als dat lukt. Ja, dat durf ik niet te zeggen. Nee. Ik weet dat het speelt, maar het is gemeentes en dat soort dingen kosten tijd. En dat zijn lange trajecten, net als met zo'n nieuw stadion. Dus ik hoop daar... Hoe het nu om Middelzee en die Nijenwiek, dat er misschien eventueel dan een complex komen kennen. Maar het FSC natuurlijk volgens mij. Maar aan de andere kant, we zijn in september. De planning is nog altijd dat er een jaar in september het nieuwe stadion ondersteert. Dus het is wel iets natuurlijk wat al vrij urgent is in die zin. Ja, goed, kijk, qua opleiding, wat ik zei, zit op zich prima. Bij Leovadia kunnen we gewoon prima... Ja, eigenlijk word je net dat je en bij Drachten en bij DTD en eigenlijk word je in je locatie. Hè? Zeker. Nee, maar wat ik bedoel te zeggen, we zitten daar prima, dus er zijn nu allerlei gesprekken gaan en er zal straks iets uit gaan komen. En als blijkt dat we met z'n allen naar een locatie kunnen, is dat hartstikke mooi. Maar hij zei al, er zit een bepaalde tijdsspanning misschien wel op. Maar in die zin voor ons als opleiding niet zozeer, want wij zitten prima waar we nu zitten. Dus als zouden we daar nog jaren zitten, dan zitten we daar helemaal oké. Maar liefst zou je natuurlijk wel alles bij elkaar hebben, ook voor die avondwedstrijden en ook onder 12 erbij. Dat zou natuurlijk wel mooi zijn. Ja. Of het nou even zeggen, Ajax is het Atheneum onder de opleidingen. Heerenveen de HAVO en Cambuur de MAVO. Zitten we dan goed? Of? Nou, die vergelijking zou ik niet willen maken. Nee? Ik denk dat wij als opleiding enorme stappen maken. Op dit moment ook nog wel met gewoon wel minder budget dan clubs als Heerenveen, Groningen, PEC Zwolle. Die zitten qua jeugdbegroting echt nog wel wat hoger dan wij. Dus dat wij het in die zin al behoorlijke stappen hebben gemaakt. Wat je zegt, extra uren erbij voor heel veel verschillende functies. En heel veel specialisten daardoor. Ja, ik denk dat dat een hele mooie ontwikkeling is. Ze zitten in de brugklas. Ja, in de brugklas. Het is nog alle kanten kent op. Wanneer ben je tot tevreden? Als er tussen nou bijvoorbeeld, ik vrees dat ik wel eens in sollicitatiepeteren, of 4 Ja. Wat maakt Cambuur dan? Waar maakt ze steen? Ja, kijk, als ik kijk naar hoe wij ons ontwikkelen qua beeldvorming en wat voor club en opleiding wij willen zijn, vind ik dat we dat heel goed doen en dat dat ook steeds meer kenbaar wordt in de regio. Dus zaterdag was ik in Lemmer. Aan CVVO, de oude club van Floris Mand, hebben we daar een shirt overhandigd. Dat doen we bij alle debutanten. Ook leuk om iets terug te doen voor de amateurclubs uit de regio. En die zeiden er ook van, Lemmer is echt een gebied. Het was vroeger altijd bijna helemaal Heerenveen. Maar we merken nu dat Cambuur en vanuit die opleiding en Floris met zijn vrienden, en die beïnvloedt daar natuurlijk ook weer een aantal dingen. Ja, steeds meer mensen ook Cambuur-minded worden en het ook leuk vinden om naar Cambuur te kijken, hoe ze nu spelen. Dus dat wij ook een bijdrage leveren aan beeldvorming als opleiding, dat vind ik heel belangrijk. Want we zijn ook een volksclub. We willen ook een bepaalde betrokkenheid met de regio. En qua resultaat, we zijn nu als club, hebben een aantal doelstellingen, ambities en dromen die we nu aan het bepalen zijn met elkaar. Volgens mij binnen nu en 1,5 maand, in ieder geval voor de winterstop, zal de club ook een nieuw beleidsplan als club gaan presenteren. Okay. Begreep ik vandaag van Gerald van der Belt. Nieuws. En daaronder hangt dan ook als deelstuk, zeg maar, wat draagt de opleiding aan dat gehele beleidsplan dan bij. Dus daar zal binnenkort wel wat meer informatie over komen. Maar daar hebben we het nu over van, we staan nu op dit punt. Er zijn wat jongens doorgebroken, de basis staat. We hebben alles goed georganiseerd. We hebben goede mensen in huis. Ja, wat wordt dan hetgeen wat we mogen verwachten als het gaat om speelniveau, als het gaat om spelers afleveren? Dat wordt de volgende stap. Ja. Is het een heel gek idee om te zeggen van, waarom gooi je hem dat alles op een bult met Sportclub Heerenveen? En maakt je hem in een Frieske opleiding, waardoor je dus meer yield beschikbaar hebt, omdat je het combineren, waardoor je betere spelers op leren kennen. Is dat een taboe, gearworking met Heerenveen, of net? Goed idee. We hebben natuurlijk een samenwerking met Groningen gehad. Dat was niet heel succesvol. Dus in die zin hebben we als club natuurlijk een bewuste keuze gemaakt om weer echt een eigen opleiding met een eigen identiteit. Waarbij je ook weet dat alle spelers die je tot je beschikking hebt uiteindelijk voor jouw club zijn, zeg maar. Ja, volgens mij is de hele trend in Nederland. Er zijn de afgelopen 10 jaar best wel veel RVO's geweest, dus regionale voetbalopleidingen. Dat waren die combinatieopleidingen. En die zijn bijna allemaal weer weg. Min idee. De KNVB heeft dat ooit gestimuleerd vanuit dezelfde gedachte. Weet je, dat Franse model met verschillende stations en dan bundel je alle talent samen. Maar elke club heeft zo zijn eigen belangen en zijn eigen visie. En ja, dat botst dan blijkbaar te veel. Dus eigenlijk in heel Nederland zie je al die samenwerkingen, die zijn eigenlijk weer weg. Hoeveel hier heeft nou een contract? Want een jeugdopleiding en hoofdopleiding die mag net al te kwart zitten. Nee, ik heb in deze zomer voor 3 jaar getekend. Dus dit seizoen plus nog die 2 daarna. Ben ik sowieso nog bij Cambuur betrokken. Maar ik sluit niet uit dat ik er nog langer zit. En
mijn ambitie is om echt iets van de opleiding van Cambuur te maken. Dat vind ik superleuk. En ik ben heel lang trainer geweest en heb een aantal dingen gecoördineerd. Beide rollen vind ik ook heel erg leuk. Dus wie weet ooit ook weer trainer. Maar op dit moment vind ik dit superleuk om mee aan de slag te gaan. Mooie uitdaging. En ook mooi dat de club het vertrouwen in mij heeft. Ik zit er natuurlijk al lang. Ik heb de samenwerking meegemaakt. En de eigen opleiding die van de grond af is opgebouwd. Mooi dat ze mij die kans ook geven om dat door te ontwikkelen. Dus, de man om tafel zal turven hoeveel spelers er erop liggen. We gaan het zien. Ik hoop dat het lijstje groot wordt. Gewoon lettend in de gaten. Ja, heel goed. We moeten het nog even. Hey jongens, het komend weekend begint het weer. Dank u wel trouwens voor die metogoede jeugdopleiding van Cambuur. Ja, graag gedaan. Cambuur, thuis in PSV. Ja. Het verslagjouwer is Andor Faber, de uitslag is redelijk bekend. Hij heeft bovendien ook een VSV-supporter. We moeten het een keer doorbreken, hij is PSV-supporter. Maar Henk de Jong, zeg ik op de site van Cambuur, hier het 8 minuten, nou, wie al leren jongens, leren kaarten, hier zijn speed van. Wie al je eigen schuld. Maar hij is ervan uitzoeken dat die punten komen. Ja. Maar waar baseert er dat op? Op het spul? Op het spul. En nou ja, dat is wekelijks stelt Arjen de Boer mij de vraag dat ik me al meer zwaar meidje. Ja, dan maak je die zwaar, denk ik. Nou, vorige week heb ik zijn ietsje meer, maar nog net die ondal, omdat het spul gewoon in het merendeel van de wedstrijd prima west had. Dus ik ben ervan uitzoeken dat je punten opleveren. Dat komt wel. En dat Geert, maar zijn vooral levenservaring. Ik ben een optimistisch mens, dus, maar ik ben wel mee aan de eens. Het spul jouw onleiding en om te zeggen van dit komt wel. Als je ze verliezen van Excelsior, dan ben je een flut verlies natuurlijk. Als je hoeveel kansen creëert hebben, man. Onvoorstelbaar. Nee, ik ben direct net in de war. Maar ik ben ook een Riemer van der Velde adept wat dat betreft, net in een waarheidje. De enige is... Ik wil net volle zeuren inderdaad, want Heerenveen met Utje in Emmen. Had Emmen eventjes de Giesel te pakken het en ze winnen, dan kennen de rode lantaarn. Nee. Dan brengen ze vanuit Emmen. Neemt Mike Diemers op zijn ritje en Leo neemt hij de rode lantaarn maar even. Ik dat net zonde trouwens, dat ze Mike Diemers, we hebben natuurlijk wel aan, uit de Cambuuropleiding. Ja. Nou ja, het is een misleider bij Feyenoord. Uiteindelijk, dat zijn jongen dan bij Emmen, die het meer yield heeft misschien, zit. Maar op hetzelfde niveau zijn jongen hier toch eigenlijk bij Cambuur. Ik vind Anton die hier daar wel een aardige theorie hoor. Het is maar de vraag of ze wel het type Mark Diemers nodig hebben bij Cambuur. Ja. En Henk de Jong had examen. Ze had wel bezocht, maar het is gewoon yield. En men had een hegere spelersbegrut en een keer meer bieden en keer zijn jongen hoe de streek loeken. Maar hij had al zijn vorige week bij ESPN en Ekwer. Hij sluit zijn carrière bij Cambuur al. Dus die komt nog wel voor hem. Kijk, jongens, nog heel kwart. Blauw-wit 34, 2, PKC 83. Ja. Vechtpartij. Ja, vreselijk. Dat je net op voetbal. Nee, dit is absoluut waardeloos. Beelden staan nog online trouwens. Ja. Hoe dat al je ontstaat. Ja, dat gaat roeg is wat en de beschuldigingen vliegen oer en weer. Ik zal daar geen oordeel over uitspreken, ik wie er net bij, maar dit past natuurlijk net. Dit liep het helemaal nergens op. En ik ben heel benieuwd wat er komende steun gebeuren zal als het PKC in blauw-wit is. Ja. Hoe is het mogelijk dat dat op het programma zit? Dat denk je net. Maar ja, zo zijn wedstrijd trok in matten, denk je, op dit moment of zo? Nou ja, ik weet het net. Misschien moet je wel zeggen van speel je maar op neutraal terrein of zo. Maar dit is wel een beetje de goden verzoeken, want de emoties zijn heel opgeroen. En de vraag is even, hebben we dat machinaal? Hebben ze dat machinaal na je week onder controle? Want er zit een prot rancune oor en weer. Ja, ik weet het net. Ik hoop dat het gezonde verstand zegeviert. Ja. Maar ik vind het een tricky wedstrijd, moet ik eerlijk zeggen. Ja, dat ik verder. Hè? Nou ja, het is wel heel toevallig dat die wedstrijd van de eerste tot nu zo achteraan gepland is. Denk je het dan, hè? Is het bij PKC uit of is het bij PKC. Het is bij PKC. Ik denk, als het bij Blauw-Wit West weer, dan hier ik misschien... Nou, dat weet ik echt niet. Ik ken de bestuurders van Blauw-Wit beter als die van PKC. En daar heb ik wel vertrouwen in. Ja, dat zijn rustige mensen. Dus ze zullen er onderling ook vast contact over hebben. Want bij PKC op het complex zullen dan vast nog wat gasten rondlopen die er afgelopen week ook bij betrokken waren. Denk ik wel, hè? Ja, dat is inderdaad wel... Daar moeten ze goed over communiceren hoe ze dat willen aanvliegen. Maar daar zijn ze volgens mij kundig. Henk Buning, de voorzitter van Blauw-Wit. Verstandig mens. Ja. Dus ik heb er alle vertrouwen in dat hij in het voortraject er alles om dwars wil om verdere escalatie te voorkomen. Nou, we zullen al wat hoe het dit weekend komt. Nou, ik wil dat ze van de weekend nog even om tafel zitten. Dat denk ik zeker, ja. Nou, ze hebben er toch wel in slagen zonder competitievoetbal, jongens. Dan weer een sportcast hoe voetbal herkennen. Zonder Arjen de Boer, het wie super nodig. Gewoon even lekker rustig. Je komt even aan de beurt. Je komt even aan de beurt. Ja, maar dat Roelof de Vries er net bij weer, want dan is dat ze nou aan alles hier nog zeker. Dat mist me nog echt. Misschien dat we dat vaak een weekend weer kennen. Maar Frederik, Houtstra,
hoofdjeugdclub in Cambuur. Tegen dank voor die komst hier naar de sportcast. Geert ook ik. Graag gedaan. Zelf, hè. En bloot trainen nog in Torzo. Zeker, jongen. Alle dagen. Doe ik, jongen. En ik kan zeggen, tak een weekend even de weer, maar de sportcast van Omroep Friesland. Dan zorgen we weer om op Cambuur PSV en Emmen Heerenveen. Graag ontdaan.